enzovoort. Hier. 3 winkels hebben we. We hebben eentje in Drachten, eentje in Sneek en hier op de Voorstreek. Die op de Voorstreek gaan we sluiten. Nou, 3 maanden waarom? Nou, Ja, juni. Dat is ambitie, ja. Eerste week juni, Ja, dat Remco het zei. Ja. Ja. Nou ja, een overleg. In Ja, overleg, met elkaar. ja, net samen natuurlijk. Daar zit natuurlijk emotie bij. En dat geldt niet alleen voor hun, voor mij net zo goed. Dit is je basis altijd geweest en hier komen we vandaan. En ja, dat besluit je met z'n allen om te gaan stoppen. En dat is best wel lastig, dat is best wel moeilijk. En dan deze kommetjes, dat is er helemaal niet meer. Nee, Zie ik. nee, dit idee niet. Mijn heid is van jongetje 2 en toen er 18 jaar is er een smederij begonnen in Welsriep. En na een paar jaar later is er in Ljouwert op een Grijze Stritwij een smederij begonnen. Maar dat is heel wat anders dan wat ik nou om je heen zie. Ja, dat is. Maar goed, er is een stukje geschiedenis, dus wat op een gegeven moment ben ze met kachels begonnen. En toen ben we langzaam overgegaan naar huishoudelijk. En toen, voor ik denk 20 jaar waarom, toen is Niemeyer gestopt hier op de kelders. En dat was de luxe zaak. En toen hebben wij het assortiment overnemen kunnen. De grote rol van mijn moeder was vroeger natuurlijk het gezin ook en daarnaast de winkel. En als het dan druk was, sprong ze bij, want we woonden erboven en dan ging het belletje en dan moest mijn moeder erbij. Toen we allemaal het huis uit waren en toen ze toch ook weer overgingen naar andere merken, wat duurdere, maar duurzamere merken, en Villeroy en Boch, et cetera, heb ik heel duidelijk gemerkt dat ze dat gewoon met heel veel liefde deed. En dat het eigenlijk zo'n soort tweede carrière is gewoon zo van, nou ja, nu ben ik aan de beurt. Mijn mensen omgaan. Prachtig. Ja, mensen te helpen en mensen te adviseren. Dat is ik wel wat missen, hè? Ja, ja. Je bent een verste klantje? Ja, mevrouw. Ja. De laatste jaren niet meer, want dan woon ik niet meer in de stad. Maar vroeger dan liep ik hier altijd langs, vanuit de Giekerkstraat. En dan keek ik even binnen en er was altijd wel iets leuks te vinden. En met meneer Tichelaar had ik ook hele gesprekken altijd. Dus het was altijd een warm bad hier. We hebben een keer een heel bijzondere visite gehad. Dat was toen wij je begon als wedstrijddealer. En dan hadden we de mogelijkheid dat Lord Wedstrijd uit Engeland hierheen ging. En die zit hier in de winkel, hier achterin bij een tafel en die signeerde ponnen. Dus op een gegeven moment dan hier een ponnen en daar zette hij zijn handtekening op. Er is een protefroor, ja. Want toen wij hier met huishoudelijk begonnen, zitten er alle tolve zaken hier om ons heen. Jullie hier hetzelfde, arkien en verkochten. En iedereen hier een boterham. En de ene naar de oren is verdwenen. En zo zeiden ze, nou dan moet het voor die oren floreren als nooit tevoren. Alleen de markt is hier nog verloren. Jongere mensen die hebben, krijgt als mevrouw, krijgt hier weer. Die hebben binding met een bedrijf, maar dat is bij jongere mensen is er praktisch geen binding. Ja, het zal wel heel vreemd wezen straks, denk ik. Als de deur echt op slot gaat, dat het wel even wat docht. Maar ik denk, ja, dan komt het wel weer clear. Dan mag je helemaal even omschakelen. Maar het komt wel clear. Ja, dat zit ik net weer in, hè.